generale ging belabberd. heel belabberd. Ja, er ging eigenlijk alles mis. Wegens diverse omstandigheden, mogen we wel zeggen. Maar goed, maar daarna moet ik zeggen, dan ging het goed. Ja. En toen ben ik ook tevreden. Leon heeft zich heel goed herpakt, ondanks inderdaad de bizarre situatie. Ja. Een 7,5, een 7, een 6,5 en een 8,5. Ja, zeker meer ontspannen. De generale, ja, genieten. De generale vond ik heel lastig. En daarna ging het eigenlijk wel heel gemakkelijk eigenlijk. Toen had ik geen spanning meer. Nu had ik ook geen spanning meer met de concurrent allemaal zien. Dus, ja, ik heb ze leren kennen, dus ik gun ze dat allemaal. Dus wat dat betreft, dus de spanning is weg. Het laatste met iets over die vroeg je mij, ja, wat zou je doen als ze jou nu zouden vragen? Met al die wetenschap van wat er nu allemaal gebeurd is, zeg van, ja, zou ik het weer doen. Dus ik kan iedereen aanbevelen om volgend jaar gewoon mee te doen. Ja, en we gaan kijken naar een Argentijnse tango, waarvan ik zeker weet dat alle harten in Echel sneller gaan kloppen. Hier zijn Leon en Truus. Ik wil jullie heel graag even naast mij hebben. Mag dat? Nee. Ja, ik heb het er ook heel warm van gekregen. Oh, kom even gezellig links naast me staan. Dat is mijn betere kant. Ja, ik moet er even van bij komen. Mijn hart ging hier wel heel snel van kloppen. Jouw hart ook? Ja, wel zeker. Ik heb het ook warm. Ben je zo ook opgekomen als prins? Nee, niet zo. Niet zo? Gaan we dat nog een keer meemaken? Dat ik opkom als prins? Nou nee, dat je zo'n dans doet als prins. Ja, ik ga ervan uit dat ik daar erop kom. Wat bedoel je? Ja, precies. Precies. Maar ja, Leo, je had ook wel een hele mooie dame aan je zijde. Zeker, zeker. Daarom hebben we ook veel geoefend. Dat had ik weer bij me. Ja, ik weet dat Nick wel van... Want er zit natuurlijk een beetje theater aan. Ik weet dat Nick daar wel van houdt, toch, Nick? Ja, het voordeel van... Even terug. Truus, je had natuurlijk een enorm voordeel dat je zijn voeten kon controleren. Hè? Want bij die Argentijnse tango moet je naar beneden kijken. Hè? En je had niet in de gaten hoe Leon jou aan bleef kijken. Jammer eigenlijk.
Ja, inderdaad. Bij de Argentijnse tango is het eigenlijk niet direct oogcontact. Dus dan gaat het puur om het gevoel. Ja, en hij moet jou dan verleiden. En dat probeerde hij opperbest, maar je reageerde niet. Nee, in principe moet je inderdaad, zoals ik begrepen Ja. heb, inderdaad gewoon naar beneden blijven kijken. En puur vanuit de chemie gaan. Maar misschien heeft er iemand... Nee, ik zeg niks. Je hebt je huiswerk goed gemaakt. Ja. Leon, naar jou toe. Na zo'n avond, nacht als vannacht, vind ik dat je een hele goede Argentijnse tango danst. Ongelooflijk. Ja, super. Ik ben echt blij met dit. En achteraf valt het kwartje bij mij. Toen ik jou benaderde of je mee wilde doen, zei je van nou, de 13e, die datum. En is het wel de exacte datum? En ik moet voetbaltraining. En je had een verhaal wat achteraf behoorlijk vaag was. Maar ik denk, ik ben blij dat ik die Leon heb uit Echel voor dit programma. En je ziet, alles komt bij elkaar. Het kwartje is gevallen. Je hebt het heel goed gedaan. Maar ik was zelf ook benieuwd van hoe ga ik dit nu doen allemaal. Ja. Prins uitkomen en dan nog weer dansen. Ja. Ik denk, hoe sta ik hier erbij? En het oefenen. En zaal, hoe staat het erbij? Ja, ik wil ook wel heel even een van de dames horen hoor, na zo'n dans. Monique. Ja, Prins Leon, de eerste. Super goed gedaan. Ik zag ook focus, ik zag enorme concentratie. Het is een vrij moeilijke dans. Maar ik vind dat je heel trots mag zijn op hoe je het hebt neergezet. Samen met Truus. Daar ben ik ook heel tevreden over. Dus iedereen mag het zien. Dus, Ja. dat is ook een reden dat iedereen ook mee kan doen nu. Ja. Ja. Hartstikke goed gedaan. Dankjewel, Prins. Ja. Leon en Truus. Leon en Truus, ik zou zeggen, op naar de green room. Oh, jij denkt, ik ga er alvast echt heel dichtbij staan. Je laat helemaal ruimte tussen ons om nog even die bokaal alvast een keer te kunnen aanschouwen. Ja, ik denk, ik ga maar meteen bijstaan, maar als ik zie wat ik gedaan heb... Denk... Ja, want jij zei, dat betekent dat iedereen mee kan doen. Wat bedoelde je daarmee? Ja, iedereen die niet kan dansen. Ja, en toch wat ik hier neerzet, kan iedereen dus leren. Ja, en je hebt je weer helemaal in pak gehezen. Zo wel gelukkig ditmaal met je eigen attribuut erbij. Maar hoe bevalt dat? Het bevalt goed. De vorige keer zei het is de laatste keer een pak, maar volgens mij moet ik nog een paar maanden. Nou, dan is het goed dat je er hier alvast aan hebt kunnen proeven. Dankjewel. Geef ze een groot applaus, dames en heren. Leon en Truus.